jongens. Jongens, kom even allemaal een beetje naar voren. We gaan samen de hangen eindslag voor de vastelavond. Gewoon het laatste liedje. Kom nog even nog de bie. Gezellig. En ik ook. Ik heb ze nog even de bie voor het laatste nummer. Kom nog naar voren. Het laatste liedje, het laatste rondje van de geleerde in het Münstergeleid. Doel voor samen met deze geweldige groep natuurlijk. En met de Prins uiteraard. Heel gedaan. Hier is nog veel. Doe nog allemaal de hangende nog. En dan pak je de handjes vast bijeen. En dan wordt op het plein hier op midden, terwijl de avond vult. Met de schemering fantastisch, wie gezellig kan het zijn. Allemaal de hangende eindstand van de Limburgse vastelavond van noord tot zuid. U geprins voorop en iedereen volgt. En we beginnen plechtig met een oog overlos. Met hand in hand voor vastelavond. Dag eten.